Het signaal van de kiezer is overduidelijk. Er is maar één coalitie mogelijk, zegt Didier Reinders de dag na de verkiezingen. Maar er is een boisson venant de la région de Ségolène Royal qui s'appelle l'orange bleu. Enkele dagen later wordt Reinders informateur, een opdracht waarvan hij geniet. De politieke tegenstellingen liggen dan al vast. Brussel alle veel voor, dus daar zou klaarheid over moeten geschapen worden. En liefst al noodzakelijk bij het begin van de regeringsvorming. Eh ben moi je dis autre chose. Voilà. Ce qui rend évidemment toujours les choses compliquées dans ce pays. Ook koninklijk bemiddelaar Jean-Luc Dehaene, die Reinders opvolgt, kan de oranje-blauwe partijen niet dichter bij elkaar brengen. Moet ik dat gaan uitdrukken? Het is de enige realistische mogelijkheid die kan beginnen te onderhandelen. Maar ze zijn daar nog niet aan toe. En dus is iedereen verrast als Dehaene de handdoek abrupt in de ring gooit. De termen wordt sneller dan verwacht formateur. Enkele dagen later laat hij zich verrassen op de nationale feestdag. Brabanson, vous la connaissez? Un peu, oui. Allez-y. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est. C'est vraiment la Brabanson, ça. Pardon? Vooral de Franstalige media spreken van een flater, maar Le Terme start einde juli met onderhandelingen op Hertoginnedal. Oranje-blauw raakt het snel eens over de begroting, maar als Vlamingen en Walen hun communautaire eisen met elkaar vergelijken, barst de crisis los. Il y a un parfum de crise. Want Vlaamse vragen voor meer bevoegdheden worden beantwoord door een Franstalig non in de vorm van enkele extreme eisen. We willen de positie van de Vlaamse Brusselaars totaal ondergraven. We willen morrelen aan de taalgrens. En dat is dus geen ernstig antwoord. En we hebben vanavond met z'n allen, de Vlaamse partijen, afgesproken dat we ons gaan beraden over de situatie. Ook de formateur schuift de schuld in de schoenen van de Franstaligen. De koning neemt enkele dagen de rol van Le Terme over, die intussen discreet aan een nieuwe nota werkt. Maar zelfs na 74 dagen onderhandelen is de oranje-blauwe vrucht nog altijd niet rijp. C'est pas à nous à faire progresser des choses que nous ne souhaitons pas.